Transportcouveuse voor dierenambulance. Jong markant kanshebber Gouden Pit. Het is vandaag 24 maart, dit is het PLMA-journaal. Dierenambulance Venray heeft sinds vandaag een bijzonder nieuw hulpmiddel voor het vervoer van jonge dieren. Een transportcouveuse, die zij overhandigd kregen van Maas Ziekenhuis Pantijn. Tot voor kort werden er nog pasgeboren baby's die ter wereld zijn gebracht via een keizersnede van de operatiekamer naar de kraamafdeling mee vervoerd. Maar inmiddels heeft het ziekenhuis na 20 jaar gebruik een nieuwe transportcouveuse aangeschaft. En zo ontstond het idee om de oude couveuse ergens anders een tweede toekomst te geven. Nou, toen die dus overbleek, we hadden een nieuwe inmiddels aangeschaft, hebben we met het team gewoon de vraag gesteld van goh, waar zou deze transportcouveuse nog een tweede leven kunnen gaan leiden voor een goed doel. En toen gaf een van onze verpleegkundigen aan, Truus van Lange, inmiddels bijna 25 jaar in dienst binnen ons ziekenhuis. Van goh, mijn man die is afgelopen jaar gepensioneerd en werkt als vrijwilliger bij de dierenambulance in Venray. Die waren net gestart in de oprichting van hun dierenambulance. En zij heeft de vraag gesteld aan hem en toen is het balletje gaan rollen. En hoe vind je het dat hij nu overgedragen is? Ja, fantastisch. Ja, het is toch goed om zo'n materiaal wat heel goed in ons ziekenhuis heeft gefunctioneerd voor het doel wat ik net bedoelde of aangaf. Dit doel nu gaat volbrengen in de dierenambulance. In plaats van jonge kinderen kunnen vanaf vandaag dus jonge dieren worden opgevangen in deze couveuse. De overhandiging komt eigenlijk op een ideaal moment nu het voorjaar net is begonnen. Het jonge dierenseizoen gaat weer beginnen. Maart, april, dan komen weer jonge kittens, jonge vogels, jonge beesten, gewonde beesten, die we dan tijdelijk even warm kunnen houden. En dat is wel mooi, dat we daarmee de beestjes wat langer warm kunnen houden voordat ze ofwel naar de dierenarts gaan ofwel bij ons verder opgevangen worden. De dierenambulance van Venray, die in handen is van dierenopvang op de Smakterheide, is sinds januari in gebruik. Hein werkt er 1 dag per week en heeft gemerkt dat er sinds die tijd al genoeg te doen is. Ja, redelijk druk als ik zo kijk. We hebben deze auto geschonken gekregen van Dierenlot als leenauto zeg maar, om te gebruiken. En er stonden 0 kilometers op, die was splinternieuw toen we hem kregen in januari. Het is nu eind maart, er staan er nou bijna 14.000 kilometers op. Dus die kilometers hebben wij het merendeel gereden om dieren te gaan ophalen die ofwel in nood waren, ofwel weggelopen waren of zwerfdieren. In totaal zijn er 16 vrijwilligers inzetbaar die dag en nacht beschikbaar zijn. In Nederland rijden al ruim 80 dierenambulances van Stichting Dierenlot. Het project Jong Markant in Venray staat in de finale van de leefbaarheidswedstrijd Kern met Pit. In deze wedstrijd draagt KNHM bewoners uit om binnen een jaar hun idee voor de leefomgeving te realiseren. Op 24 januari is de groep uitgeroepen tot trofeewinnaar van de provincie Limburg. De 12 provinciale trofeewinnaars maken zaterdag 28 maart kans op de landelijke trofee, de Gouden Pit. De stuurgroep Jong Markant van het Royce Gidsengilde heeft een innovatieve en interactieve ontdekkingstocht in het centrum van Venray en een lespakket ontwikkeld. Dit is specifiek gericht op kinderen van 11 tot 12 jaar. Het doel van Jong Markant is om kinderen hiermee op een speelse en eigentijdse manier kennis te laten maken met de cultuur en historie van Venray. En tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt en er komen langdurige perioden met regen. Morgen overdag blijft het ook regenen. Het is waterkoud en tijdens enkele droge perioden wordt het hooguit 7 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot donderdag.